Kom, zei chef. Ik zal nog eens een oude mop vertellen. Een oude, over de winters van vroeger. Het is er een die onze pa vroeger nog ooit verteld heeft. Op een keer zien Deurken en Charles, Deurken van Stien van Doris en Charles van de Kuister, die moeten jij nog gekend hebben. En die maken alle zonnigen hun tour. Weer of geen weer, die gaan. En meestal gaan ze dan zo langs de Dobbel en dan voor de Wemmerse Meulen door dat puiken voor de deur door en langs die vijvers terug naar de Dobbel. Het puiken, dat bestaat nog, maar er schiet niet zoveel meer van over, maar het is er nog schoon, gaat er maar eens heen. En op die zonnige morgen, het is midden in de winter, er ligt overal sneeuw, komen Charles en Deurke dus langs dat puiken achter die buur aan een wei. Een grote wei, het is ene sneeuw en dat is nog geen mens geweest. Zeg, zegt Charles, weet je wat? Weet je wat ik nou eens mijn heel leven hem willen doen? Ik wou hij, mijn naam is, in de sneeuw pissen. Wat blief, zei Deurke. Allee jong, wat je nou zegt. Waar de doen? Och, zei Charles, dat wou ik nou eens echt zo lang proberen, hè. Daar is hij geen minst te zien. En misschien niet met een hele naam, daarvoor ga ik niet uitkomen, maar tenminste toch de eerste letter. Zo'n schoon S in de sneeuw. En Charles begint eraan. Hij zet zich zo met zijn rug naar de wind en hij pist van boven naar onder zo'n lang S in de sneeuw. Het is gedaan, zegt Charles, het is op. Maar kijkt, toch een schoon S vind je niet? En nou gij, zit hij tegen Deurke, pist gij ook maar eens oude naam dan even. Ja meneer, zei Deurke, ik niet. Ik heb daar geen goesting in. Och kom, lult niet, probeer het toch maar. Jammer, zei Deurke, jammer. Dan zult u mij toch een beetje moeten helpen. Helpen, hoe dat? Kun jij de mendes vastpakken? Ik de oude vastpakken met mijn naam? Zeg Deurke, ik wist niet dat jij er zo in wacht zal, hè? Ja, maar nee, dat is het niet. Het is, ik kan die schrijven,